Meili Leerdam, 23 november 1925, zangeres, muziekdocent, dirigent. Wij danken u, Heer, dat wij mochten drinken uit deze rijke bron van kracht. Emeline Meili Irma Leerdam werd geboren op plantage Slootwijk in Kommerwijnen. Haar muzikale vorming begon op de 8-jarige Selecta ULO-school, waar ze zangoefeningen kreeg. Nadat ze geslaagd was, leerde ze harmonium, accordeon en quattro spelen. Leerdam slaagde in 1960 voor het ambtenarenexamen van de Surinaamse rechtsschool. Ze had een veelzijdige ambtelijke loopbaan, maar muziek en zang bleven belangrijk in haar leven. Wil dat het ons steeds duidelijk wordt. Ze heeft gezongen in veel Surinaamse koren, waaronder Trochi en het Maranatha Vrouwenkoor. Aan het Instituut voor de Opleiding van Leraren behaalde ze de LO-akte muziek en ze was 10 jaar lang docent aan de Volksmuziekschool van het Cultureel Centrum Suriname. Bij een buitenlands optreden van Trochi debuteerde ze als dirigent. Ze was de eerste vrouwelijke dirigent van het Maranatha Vrouwenkoor en vierde grote triomfen met dit koor, waarvan ze nog steeds de dirigent is. Ze werd in 2002 gehuldigd tijdens het evenement Light on the Artist van Hotel Torarica. In 2004 werd ze gedecoreerd tot ridder in de ereorde van de Gele Ster. In 2015 verscheen de biografie Emeline Irma Leerdam. Een kleurrijk en welbesteed leven, geschreven door S.H.D. Wilson Sumter.